Good papies, welkom bij een gloednieuwe video op mijn kanaal. Het is nog steeds Kelsember, de maand waarin ik om de dag een video upload, mits jullie het aantal likes halen wat ik van jullie vraag. En vandaag is dat aantal zoveel. Dus geef deze video sowieso vast even een duimpje omhoog. Want dan komt er overmorgen weer een nieuwe video. En als je dan toch bezig bent, abonneer dan even. Zou ik waarderen. Ho, ho, ho. Christmas. In ieder geval fantastisch dat jullie weer kijken. Vandaag gaan we een hele leuke video maken. Namelijk Kelsember betekent niet alleen om de dag een video. Maar betekent ook dat jullie kans maken op lekkere prijzen. Ik gun jullie gewoon een lekker prijsje. Vandaag geef ik niet zomaar iets weg. Nee, ik geef een episch voertuig weg. Jazeker. Ik maak deze video in samenwerking met Red Power Bikes. En zij hebben ervoor gezorgd dat ik deze fantastische Red Runner mag weggeven. En dat is een elektrische fiets. Maar niet zomaar een elektrische fiets. Maar een badass, papen, epische elektrische fiets. Waar je eigenlijk gewoon... Even zacht gezegd, keihard de show mee steelt. Maar hoe maak je nou kans? Let goed op. Ik ga me ergens in Nederland verstoppen. En dat doe ik zonder dat iemand ook weet waar ik precies zit. Ik heb al op mijn Instagram deze Instagram post geplaatst. Goedemorgen, ook vandaag ga ik me weer ergens verstoppen in Nederland. Vandaag in de provincie Limburg. Om 2 uur komt de eerste hint. En dan kun je mij proberen te vinden. En als je mij als eerste vindt, dan win je een prijs. Marie Calvijn, waar ga je dan precies naartoe? Nou, ik ga naar echt een uithoek van Nederland. Jazeker. De drie landenpunten, de plek waar Nederland, Duitsland en België bij elkaar komen. En waar ik me ga verstoppen. Dus lang verhaal kort, ik stap nu op mijn Red Runner. Ik ga naar Limburg. Ik verstop me daar op het drie landenpunt. Vanaf daar drop ik ongeveer elk half uur een hint op mijn Instagram stories. En degene die mij als eerste vindt, wint de Red Runner. Mag hem mee naar huis nemen. Dames en heren, veel kijkplezier. Vergeet deze video niet te liken, want er komt er overmorgen weer een nieuwe. Let's go. Ja, kijk, het is leuk zo'n powerbike, maar ik ga hem wel even in een busje stoppen. Want van Amsterdam naar Zuid-Limburg gaat me iets te ver. Jongens, op naar het drielandenpunt. Op naar het drielandenpunt. Op naar het drielandenpunt! Hoi! Wij zijn op weg naar Calvijn nadat hij in zijn verhaal heeft gezet dat hij in Limburg is. Oké, dus we vertrekken nu. Hoi iedereen, wij zijn op zoek naar Calvijn. Ja, Calvijn. Welkom, ik zit nog in mijn busje. Dat doe ik omdat ik niet te veel op wil vallen, want ik wil het jullie niet te makkelijk maken. Dus ik blijf in mijn busje zitten met deze Red Powerbike. Dat is de prijs van vandaag. Maar goed, ik blijf een beetje on the low, ik blijf een beetje rustig praten. We blijven gewoon een beetje incognito en dan gaan we straks gewoon de allereerste hint vertellen. En ja, of mensen komen al na 5 minuten. Of mensen zijn er pas over 3 uur, dat weten we niet. Het leuke van deze plek is, ik ben hier al een keer eerder geweest. Tijdens Gekkenwerk seizoen 1 was ik hier ook. Voor de mensen die niet weten wat het drielandenpunt is, dat is zeg maar de plek waar Nederland, Duitsland en België bij elkaar komen. Maar schijnbaar is er gewoon een hele toeristische attractie omheen gebouwd en is er gewoon een toren waar je op kan. En aangezien ik het jullie niet makkelijk wil maken vandaag, ga ik de eerste hint best wel moeilijk maken. Welcome back, Calvijn. Want de kans bestaat als mensen dit lezen dat ze denken, oké, ja, Calvijn is het dus al een keer eerder geweest of zo. Ik ga alleen de foto even daar in het bos maken, want ik wil niet dat mensen dit busje al zien. Ik heb hem gemaakt. Het één was welkom bij Calvijn. We hebben dus net de eerste hint gekregen van Calvijn waar hij is. En hij is hier waarschijnlijk al eens eerder geweest. Aangezien we toch in Limburg zijn, vind ik het wel goed om even in te burgeren, weet je wel. Ik heb hier dus de 7 Limburgse woorden die jij ook zou moeten gebruiken. Het bekendste woord van dit lijstje is enne. Het betekent eigenlijk gewoon, hoi, hoe gaat het ermee? Sjoeskop. Sjoenkelen. Het klinkt als een soort van vieze sjoelpartij. Blaasbox. Tijd voor hint nummer 2. Een rebus, dames en heren. Dit is een mens. M is GR, betekent grens. Want we zitten op de grens. Snap je? Dat is toch tamelijk geniaal. Ik ga even een foto maken. Oké. Ik heb een tweede hint geplaatst. Dus nu is het tijd om even een half uurtje te wachten. En dan mens. Houd rechts aan bij en de splitsing. Die grens, dus grens. Ik ben benieuwd als je iemand vraagt die best wel slim is en deze twee hints laat zien, of ze dan kunnen raden waar je zit. Ik ga gewoon even een soort steekproefje doen. Hey. Yo, Calvijn. Hey, we hebben letterlijk hetzelfde. ik heb me verstopt ergens in Limburg. Ja. En ik wil even testen, als ik jou deze hint laat zien, of jij kan raden waar ik zit. Ik moet even testen of het niet te makkelijk is.
SGR. En dan een poppetje. Nou, ik weet het niet. Misschien een drielandenpunt of zo. Kut. Zo? Ja, het zal, ja. Kut. En ook een pizzapunt tekenen. Ja, dat voor de volgende hint. Thanks voor je advies, maat. Dankjewel. Oké, groetjes. Kut. Ik dacht dat het moeilijker was. Wij denken dat hij bij het drielandenpunt is, bij Vaals. En we denken dus dat je op het drielandenpunt zit. Dus we zijn onderweg en het is ongeveer... 2 kwartier? 3 kwartier rijden, dus hopelijk zijn we nog op tijd. De tweede hint hebben we opgelost. Dat is Grens en wij zijn toevallig in Vaals en die bestaat bekend om het drielandenpunt. Verdwaalde even in mijn eigen plaatje. Heb je nou helder nog niet geluisterd? Check hem even op Spotify of op YouTube. Goed, ik vind het wel even tijd voor de volgende hint. Een pizzapunt. Ik plaats een stukje van de bus op de foto, want weten ze dat ik in de buurt van een bus ben. Ik laat de deuren gewoon open en dan ga ik gewoon rondjes rijden en dan kijken wat er gebeurt. Here we go. Een pizza, dus punt, drielandenpunt. Ik denk gewoon dat het dat is. En we zijn hier dus onderweg. En het is nog 16 minuten. Kalfijn, we komen eraan. Ik ben helemaal nerveus van dit, hè. Dit ding gaat zo lekker, jongen. Normaal gesproken moet je heel hard trappen om te fietsen. En als je een elektrische fiets wil, dan lijkt je net een oma. Maar dit ding, hierop lijkt je gewoon een boss. 250 watt. Die banden zijn dik. Er kan een tweede passagier bij, dus je opa, je oma of je beste mattie kan ook gewoon mee. Je kan gewoon met z'n tweeën gewoon hard door de stad cruisen, tik, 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 alles wat je wil. Maakt me niet uit. Laatste 5 minuten en ik ga dan ook gewoon echt even rennen. Want ik ben bang dat er mensen vlakbij zijn, dus ik ga echt snel, zo snel mogelijk. Over 300 meter. Nog 9 minuten en we zijn onderweg. We zitten echt, kijk, we zitten vlakbij. Maar niemand rijdt door. We moeten nog maar een heel klein stukje rijden door en dan moeten we een stukje rennen. Ik heb het idee dat we een winnaar hebben. Ik zag een auto aankomen rijden, die was snel, jongen. Woe! Alles goed? Ja. Wat is dit voor, hoe komen jullie hier terecht ineens? Jojo Hint. En toen? Ja, we waren hier, we zeiden voor de grap, stel dat hij naar Vaals komt, want de Vaals echt niks te beleven. Ja, ik kan jullie vertellen dat het best wel lang duurde. Lang? Lang? Ja, dat jullie er waren. We zijn wel de eerste. Nou, dat weet ik nog niet. Oh. Ik zal maar even die kant op kijken. Timon, kom maar! Nee, jullie zijn wel de eerste. Hey! Jullie mogen dit ding mee naar huis nemen. En ik ga je vertellen, ik zal een testrondje rijden. Het gaat echt snel, hè? We komen uit Maastricht. Nee, maar ik dacht echt zo van, ja, er zijn heel veel kinderen die dan denken zo van, oh ja, kom, dan gaan we daar naartoe, pap en zo. En dacht ik zo van, ja, dan maken we geen kans, maar we zijn er toch gekomen. Yes! Hallo. Nou ja, ik heb leuk nieuws. Jullie hebben me gevonden. Het slechte nieuws is alleen dat jullie niet als eerste zijn. Kut. Ja. Jullie hebben het wel goed gedaan, dat vind ik te gek. Ja. Toppie. Dankjewel. Kel. Nee! Hey! Hoi! Hallo! Ik denk dat ik te laat ben. Dus zij waren net iets eerder. Dat is jammer. Ja. Daar waar die mensen allemaal staan. Hey! Hoi! Hoe gaat het? Goed. Ja. Ben je blij? Niet de eerste, of wel? Nou, ik ga jullie wat leuks vertellen. Jullie hebben gelijk. Oh. Jullie zijn niet de eerste. Nee! Maar hebben jullie wel lol gehad? Jazeker. Ja. We zijn in het prachtige Aken. Hier wonen de winnaars. Want ze hadden helaas geen genoeg plek in de auto. Dus ik ga deze nog even langsbrengen. En ik moet nog eventjes mijn Limburgse slang nog even testen. We zijn er wel in Duitsland, maar ik ga het in ieder geval gewoon proberen. Hey. Ja, gezellig. Goed. Daar ben ik weer. Yay. Ik kwam hem even afleveren. Dankjewel. En heb ik een spruiskop? Een wat? Een spruiskop? Ik heb Limburgs geleerd.
Wat zei hij nou? Met mijn ende. Dat is gewoon, hey, alles goed. Ja, ja. Echt? Ja. Yes! Het heeft gewerkt. Rijd er allemaal nog even een stukje op, dan kun je er allemaal even aan wennen. Ja. Na jullie kwamen nog echt 800 mensen. Echt? Ja, viel eigenlijk wel mee. Maar jullie zijn de winnaars. Even een applausje voor jezelf. Vergeet deze video niet te liken, want er komt er overmorgen weer een nieuwe video, want het is nog steeds Kelsember. Mijn naam is Calvin. Tot de volgende keer. Later!